Op deze prachtige foto zorgen we Jan Lammers in volle sprint op de Olympische Spelen van 1948 in Londen. Misschien wel een van de mooiste atletiekfoto's die er is, vindt Chris Konings. Hij is van de stichting Atletiek Erfgoed en koer Jan Lammers goed. Hij is wat dat betreft voor mij het boegbeeld van de sprinters en ook van de sportmensen uit Friesland. We hebben een traditie van sprinters van voor de Tweede Wereldoorlog. Met Oostendorp, met Berger, met Van Beveren. Dat waren echt mensen die bij de wereldtop hoorden. Berger was co-wereldrecordhouder zelfs. En dan in de oorlog is het even stil. En kort na de oorlog zijn er dan weer een paar sprinters die goed zijn. En een van die sprinters is Jan Lammers. Die bronzen medaille die hij daar won in Brussel, 1950, is de enige sprintmedaille van na de Tweede Wereldoorlog. In 1996 komt Fanny Blankers-Koen nog naar Drachten om een tentoonstelling hoe Jan Lammers te openen. Met beiden elkaar ook treffen. Chris Konings wie een van de organisatoren. Om die vond dat Lammers wel wat meer omtinken verzinnen. Voor een soort Friezen binnen de prestaties van Jan Lammers nog altijd een vergeten stukje Frieske sportskiertnis. Dat komt omdat zijn prestaties op de Olympische Spelen volledig ondersneeuwden door de 4 gouden medailles van Fanny. Want het was Fanny voor en Fanny na. Brussel was wat meer bekend, dat was een verrassing. Maar er was nog eentje die een zilver won. En er was natuurlijk een gouden medaille van Wim Slijkhuis. Als je de enige bent, zo'n Ellen van Lange bijvoorbeeld in de sport. Je bent de enige gouden medaille, dan kent heel Nederland je en de hele wereld. Bij Jan was dat nu net op hoogtepunten. Waren er nog 1 of 2 die heel goed waren. Jan Lammers is 84 jaar geworden.